Hachi! Gezondheid. Dank je. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij deze les. En in deze les leer ik jullie wat je zegt in bepaalde situaties. So in this class I'm teaching you what you can say in certain situations. Zoals in de intro, wat zeg je als iemand niest? Hachi! Dan zeg je dus gezondheid. En ik leer jullie vandaag nog heel veel andere woorden, zinnen, frases die jullie kunnen gebruiken in het dagelijks leven. So I'm going to teach you more of these words, sentences, phrases that you can put into practice or that you can use in everyday life. Jullie zien straks mij elke keer in een situatie en ik zeg iets, dus mijn andere ik, deze ik, zij zegt iets en ik reageer daarop. Oké, laten we beginnen. Ik ga lekker een weekendje weg. Wat leuk! Veel plezier! Geniet ervan! Ik ga straks curry eten. Oh, wat lekker! Eet smakelijk! Kijk, ik heb dit geschilderd. Mooi hè? Oh, wat mooi! Ik ben op 16 juni jarig. Wat toevallig! Ik ook! Of, wat grappig! Ik ook! Ik ga vanavond een drankje drinken met vrienden. Wat gezellig! Een fijne avond! Geniet ervan! Sorry, ik kan vanavond niet komen. Oh, wat jammer! Ik ben vandaag ontslagen. Oh, wat vervelend! Wat erg! Wat naar voor je! Veel sterkte! Mijn katje is ziek. Oh, wat zielig! Sterkte! Oh, en ik ben ook ziek. Wat vervelend! Beterschap! Hey, waar zijn mijn sleutels? Nou ja, wat gek! Net lagen ze hier nog. Kim, je hebt mijn telefoon kapot gemaakt. Oh, sorry. Het spijt me. Ik zal hem voor je maken. Nee. Ik ga vandaag nergens heen. Ik ga niet naar buiten. Het is vrijdag de 13e. Nou ja, wat een onzin. Mijn opa is gisteren overleden. Oh nee, wat erg. Gecondoleerd. Veel sterkte. Oeh, ik heb morgen een belangrijk examen. Veel succes. Zet hem op. Toi, toi, toi. Ik ga voor je duimen. Of zo. Ik zal voor jou duimen. Eén van de twee. Ik ben vandaag jarig. Gefeliciteerd! Hip hip hoera! Hooray! Dit waren de reacties die ik jullie vandaag wilde leren. En nu heb ik een vraag aan jullie. Als ik bijvoorbeeld zeg: ik moet morgen afrijden voor mijn rijbewijs. Of morgen ben ik jarig en geef ik een feestje. Wat zeg je dan? Oké, schrijf jouw reactie in de reacties. So write your response in the comment section. In het Nederlands is het grappiger. Jouw reactie in de reacties. En ik zie jou dan in de volgende video. Veel succes en veel plezier met het leren van het Nederlands. Zet hem op. Toi toi toi.
en geniet ervan. Oké, doei! Ik weet niet of mijn acteerkunsten nou echt heel goed zijn, maar ik heb mijn best gedaan.